Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Voor een drankje en een hapje in onze gezellige brasserie of op ons terras. Het Pakhuis Brasserie en Adventure Golf ligt in het shoppingcenter Roercenter. Wat is het schoon om hier te leven, want smaak is wat ons verbindt. Daar zijn we weer, mensen, en in de studio hebben wij niemand minder dan Rob en Petra. Zij zijn filmmakers, wat ik begrepen heb, en jullie hebben een hele mooie documentaire gemaakt. Een hele bijzondere documentaire. Maar vertel even, wie zijn jullie en wat doen jullie verder nog? Ik ben Petra Willems, mijn partner Rob Reiners en wij hebben ons omgedoopt tot documentairemaker. Ik heb mij toegespitst op het maken van video's en films. En Rob, vertel het zelf maar. Ja, ik ben van origine zanger-muzikant, maar voor dit project heb ik me omgedoopt tot cameraman. En wat is een documentaire zonder muziek? Dus ik heb de muziek ook mogen verzorgen voor de documentaire. Maken jullie al lang documentaires of is dit de eerste keer? Dit was absoluut een primeur. En ook, we hebben wel eerder samengewerkt. Maar een documentaire is wel echt een ander verhaal. Daar moet je juist een verhaal van iemand anders gaan vertellen. En, Was het moeilijk? Het is wel even in het diepe duiken. Ja, want je moet echt vanaf nul beginnen. Waar liep je tegenaan? Nou, het begon eigenlijk al bij de opdracht en dat was... Het was een kader van de wedstrijd, hè? Het was een kader van de wedstrijd, ja precies. Dus wij moesten in 148 uur een documentaire maken. En dat komt neer op 6 dagen en daar gaat dan de slaap- en eettijd ook nog van af. Dus het is heel erg weinig. We kregen een thema toegewezen, was smaak. En daar mocht je alle kanten mee opgaan. En daar lag eigenlijk de eerste uitdaging ook van hoe ga je daar nou beeld en geluid aan geven zonder dat het weer too obvious wordt. Dat het weer zo, het gaat over eten of zo. Dus wij zijn helemaal de andere kant opgegaan. Wat nou als je geen smaak meer hebt? Maar dan als documentairemaker moet je natuurlijk iemand vinden, of meerdere mensen die daar iets over kunnen vertellen, die dat ook op een waardige manier kunnen vertellen. En we wilden dat vanuit meerdere perspectieven laten zien. Dus dan moet je ook weer andere mensen erbij gaan zoeken. Ja, en dan begint het monteren. Want dan heb je heel veel materiaal en dan begint dat vormen van het verhaal eigenlijk pas. Ja, en de muziek die moest er dan ook nog bij. Dus er komt veel bij kijken. Een beetje onaardig, hè? Nee, helemaal niet, want het is een super mooie toevoeging. Ja. En het is ook beschikbaar gesteld voor iedereen om het nu te kunnen kijken. En ik vind dat dat is een feit dat de muziek het juist extra vleugels geeft. Ja. Want dat was ook de bedoeling. Het is een beladen onderwerp, mensen hebben hier last van. Maar misschien kun je het even toelichten. Ja. Heeft het dan te maken met mensen die hun smaak verloren in die coronaperiode of al daarvoor al? Of? Ja, dat kan. In dit geval was het een mevrouw die Jolanda heet, ze is het hoofdpersonage en zij is in de coronatijd haar smaak en geur verloren. Die is wel teruggekomen, maar alles is vervormd. Dus eigenlijk is bijna alles voor haar vies. En dat heeft natuurlijk een enorme impact op je normale gang van zaken. Als je parfum, Koffie, parfum, alles. favoriete geur van je partner, Precies. koken van je moeder. Als je kinderen hebt en je zou een luier moeten verschonen, dan ruik je helemaal niet dat het moet gebeuren. Als er iets in brand staat in de keuken, je ruikt het gewoon niet. Dus het is niet alleen dat je normale dingen in de zin van eten en drank, maar het is ook gewoon gevaarlijk. En daar wilden wij wel aandacht voor hebben. Dus voor het was dit wel een heel onderwerp. sterke keuze voor jullie eigenlijk. Het was een keuze met lef, absoluut. Ja, maar het heeft ook goed uitgepakt. Ja, dat blijkt, want we hebben een prijs gewonnen inderdaad. En daar zijn we natuurlijk super blij mee, maar de echte cadeaus, dat vinden wij allebei, was dat op die avond ook het hoofdpersonage was er. En, bij de presentatie. Ja, wij hebben dit gepresenteerd tijdens het Limburg Filmfestival, daar is de documentaire vertoond.
En het hoofdpersonage is ook geweest. En het is gewoon mooi op dat moment, als er dan meerdere mensen komen die hier last van hebben, dat die met elkaar in contact komen. Want er rust toch nog wel best een taboe op. Ja, en als die mensen dan daar kunnen opbloeien door verhalen te kunnen delen, dat staat dan niet op de documentaire, helaas. Dat zou wel een mooie zijn geweest. Maar dat zijn wel de echte cadeaus die je dan ook krijgt. Ja. Misschien voor een vervolgdocumentaire. Ja, Wie weet. Precies, Wie weet. want ja, hebben jullie de smaak te pakken? Dat je zegt, we gaan dit nog een keer doen en alweer met de muziek erbij. Want dat is blijkbaar toch wel essentieel. Ja, dat is precies wat ik ook zei. We hebben de smaak te pakken toen we de prijzen in ontvangst namen. Ja. Maar dat is wel zo inderdaad. Ik denk dat we het allebei belangrijk vinden om, inderdaad, zoals Petra al zei, taboes bespreekbaar te maken. Nou, en er zijn nogal wat taboes die bespreekbaar gemaakt mogen worden, vinden wij. En buiten dat is het gewoon razend interessant om meerdere dingen te combineren. Bijvoorbeeld film met muziek. Ja, dus we hebben zeker de smaak te pakken. Het smaakt naar meer. Het smaakt naar Zijn meer. jullie al bezig met een bepaald onderwerp? Ja, nou ja, nu we toch zo goed... Audio- en videoproducties zijn natuurlijk sowieso nu razend populair. En ook om een nieuwe doelgroep aan te spreken, zoals jongeren. Op dit moment zijn we bezig met een podcastproductie. Ja, en dan heb je dus alleen maar eigenlijk je koptelefoon op. Of het luisteren is vooral heel erg van belang. Ja, en toen heb ik natuurlijk toch wel even bij Rob gekeken van, ja, kun jij niet ook met je muziek daarin een bijdrage leveren? Dus om ook een beetje het balans te krijgen in dingen. Hè. Wij schuwen geen donkere onderwerpen en dan moet je ergens ook wel weer het licht erin gaan, of een beetje rust of balans gaan toevoegen. Ja, en hij kan het als geen ander, dus. Door te voelen, dat is het belangrijkste, denk ik. Muziek voeg je toch vaak aan het einde pas toe. Dat bleek nou ook bij de documentaire. Maar ik was er natuurlijk ook bij toen we Jolanda gingen interviewen. Volgens mij, correct me if I'm wrong, was dat 2,5 uur beeldmateriaal. En om beeld te geven, de documentaire mocht maximaal een kwartier zijn. En Jolanda was niet de enige. Maar het was gewoon ontzettend belangrijk om een waardig beeld van Jolanda te creëren. En juist omdat ik daar al bij aanwezig mocht zijn, had ik al een beeld bij het gevoel dat Jolanda heeft met betrekking tot het onderwerp. En dan gaat er toch wel van alles in je hoofd spelen. Van oké, misschien kunnen we dat melodietje doen of deze akkoorden. Zonder dat het meteen weer overdreven wordt. Want het moet wel gewoon om haar... Smaakvol zijn. Precies, smaakvol zijn. Ja. Het moet om haar blijven gaan natuurlijk. No pun intended. Maar Nee, inderdaad, maar dat klopt wel. Ja, Ja, zeker. ja precies. Hoeveel documentaires werden er getoond en deden er mee? Of zijn er ingezonden, weten jullie dat? Nou, tijdens het hele Limburg Filmfestival echt enorm veel. Ja. Ze hadden een heel programma van, volgens mij, van vrijdag tot en met zondag. Ja. Dus ja, ze hadden echt een goed gevuld programma. Ja, dat doen ze gewoon hartstikke goed. Wij zien ook, nu wij meer die kant op bewegen, hoeveel filmmakers er zijn in het zuiden. Ja, wij hebben natuurlijk ook prachtige filmlocaties. Dus ja, het verbaast mij eigenlijk helemaal niks. Nou ja, en wij zijn nu ook op die trein gesprongen. Dus, En welke prijs hebben jullie gewonnen? De documentaire is gemaakt voor het project in 148 uur. Volgens mij, het is in het Engels gezegd, maar het gaat erom 148 uur documentaire maken. En wij hebben de 3e prijs gewonnen en wij zijn echte amateurs geweest. En er waren mensen die al jaren ook meedoen aan dit project. Volgens mij al echte veteranen al 4e keer of zo. Maar ook andere filmmakers die dit al jaren doen. Dus ik vind het wel... Ja, zoals ik zei, dat is een super aanmoedigingsprijs. Ja, super aanmoedigingsprijs. Ja, zo moeten we het ook echt zien. Mooi, Ja. mooi om verder mee te gaan. Ja. Gefeliciteerd beiden. Dank jullie. Dankjewel. Gefeliciteerd. Ja, en hou ons op de hoogte van nieuwe Ja. projecten. We zijn nieuwsgierig en enthousiast geworden, denk ik. Dus, Mooi, wij ook. Ja, goed. Nou, dankjewel. Dankjewel. Graag gedaan. Ik ben helemaal de Jolanda die ik was. Nee. Of er heel veel kruiden in de nasi. Ja, ja. Oh. En zit mijn dochter, oh mam, het zit zout. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.